Mariwaundi wiko mariwaundo. Waundi wiko mariwaunde. Tachi waundi wiko mariwaundo. Awina wakama soe mariwaunde. Waundi wiko mariwaude. Waundi wiko mariwaude. Waundi wiko mariwaude. Wina wakama soe mariwaude. Tuanga, tuanga, tuanga. Je tuanga, tuanga, tuanga. Tuanga, tuanga, tuanga. Je tuanga, tuanga, tuanga. Tuanga pia bunde. Tuanga, tuanga charabuko. Tuanga, tuanga pia bunde. Tuanga, tuanga ifeni buka babaya. Tuanga, tuanga, tuanga. Tuanga pia bunde. Tuanga ifeni buka babaya. Tuanga charabuko. Bali tuanga, tuanga, tuanga. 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 Tuanga pia bunde. Tuanga ifani buka babaya. Tuanga pia bunde. Tuanga ifani buka babaya. Bali tuanga, tuanga, tuanga. Tuanga, tuanga, tuanga. Tuanga pia bunde. Tuanga ifani buka babaya. Tuanga. Alenge, samai kavi, de no bailenge. Alenge, samai kavi, eres un lenge. Oh, malenge, samai kavi, baya, samai konavi, de no bailenge. Alenge, samai kavi, eres un lenge. Oh, lenge, samai kavi, de no bailenge. Alenge, samai kavi, eres un lenge. Kongoya, kongoya ya, kongoya ya, kongoe. Tapuku mi wango e matiba e momi. Kongoya, kongoya, kongoya ya, kongoe. Bari tapuku mi wango e matiba e momi. Kongoya, kongoya, kongoya ya, kongoe. Taki tapuku mi wango e matiba e momi. Kongoya, kongoya, kongoya ya, kongoe. Bari tima, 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 antime. Kongoya, kongoya, kongoya ya, kongoe. Taki tapuku mi wango e matiba e momi. Kongoya, kongoya, kongoya ya, kongoe. Taki tima, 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 antime. Kongoya, kongoya, kongoya ya, kongoe. Leke pie, leke malango. Leke pie, leke malango. So miere
Luangu bari, Luangu lolo, Luangu lolo pussy, Luangu lolo ana, Luangu lolo ana. We brada sa famir ma lontu Max en Jantje doro baka na tweede CD ding. Chami Nábra sei. Oké. Ala den Tori die be da dungru we harka leti meku lafu geniet. En den biggie one de steunwa ina disi na Roxy Melkman nanga Stimofo. Is het niet zo, Jan? Ja, zo takimpa. We luku. Ja. Isa fami Max de altijd teme bigging. Dan me bijanga miper na stories refi. En je verstand taki, met mopa wan per nasi. Pe voersmade. Maar sap tak in den per nasi dape. Altijd des mij takanga wan soort accent. Heb je bijna overal aan zo? Ja, uiteraard. Bijna overal des mij takanga wan soort accent. Dat zo, dat wan neef dapa een plantage kutiri. Ja. Dan neef mi dati. Yo, wauw, we krijgen we go buy one solo. Ja. Want is op one piece thing. De man be importeur. Walo so drinken van een solo na chumbi, dayabi, en een boostanga. Ome so drinken so. Ja, je lekwa kono no de karen chicken boep. Ja, sadem. Ba, no taki. Maar dat jere no. Ja. Dan neef he, kon je kafet zijn na wenkri. Maar ten dim neef he doro, dan neef si wa mooi wet meeks dong. En is op den pennas manda panga ome oproeren zo. Bij tak mij tora, ikarman, neng. We, jere no ya korumang. Ai. Attendi mi neef sha mei dam neef pak tako takolans. Neef parja we krimantaki. Omu, make consolo. Awe krimantak wat smaak, want die sabbat den omeni smaak. Ja. Na banaan, Strawberry. orange, strawberry, omen smaak Mooi zo. Neef taki, make consolo, banaan. Wansadi, den paraboy is uchashwidi do body. Maar we leef koron man toe, want we schreef toen het tabaka. En dat zou me ook dat was shwiti jono. Ik kan rekenen voor die jumbo jet bij Gwa Holland. Dat zo des maar bij de stak den bij Lowe. Dat zo een gram man en gram ching den bij Gwa Holland. Want die en zoon en dochter bij tankpa dat bij chara gram ching gwe. En dat een bij kwetja gram ching. Dus ik kan rekenen gram ching gwe ting. Ja. En dat gram ching bij abi 14 jaar en dat ben je Iwan. God. Ja, dus die den kon door Holland. Ja. Ja. Alasan kom mooi. Dat hem chin legde uit dat mama dis dati. Teono de je bel disi, je bel dati. En dan alasan je kom boom. Maar je hebt tedes maar door voor straat Holland. De nyan van alles. O man nyan dis, nyan penda nootjes, nyan pista nootjes, nyan pisa, nyan alles soort sani. Dat dan nyan met dat kontje stranga bere. Debi is maar dat, die no man toch de proberen. Toch de forfeer. Dat nyan alle de sani. Dat en bere ko ata mindri neti. Ja. Dat dem chino de anga gram chin fe Iwan no one de. Maar Iwan ben de wan pinter boy. Dus Iwan shita pa een papira dape wachtdokter. Ta Iwan bella wachtdokter. Da bella wachtdokter. Dat tega wachtdokter taki oma's buik doet pijn. Ik heb in een Surinaamse accent. Dat accent tak pedetan. Dat tega dat rekon. Dat is Holland. Ja. A moment die tega tak kwa notu de rekon. Dat rekon da luko oma tak oma. Wat is er eigenlijk aan de hand? En je dat oma, want dat heb je Hollands, dat je tranga beren. Oma tegen dat buik hard. Dat inderdaad een plankharde buik. We noemen het obstipatie. Ja. Jongen, ik tak den en dat appareet, dede. Oké, ja. Voor ons heeft toe. Maar in elk geval, we gaan het heel gauw verhelpen voor u. We wang zetpil. Dat oma is een zetpil. Dat zorgt dat u weet hoe het gebruikt wordt. Oma dat natuurlijk, want dat 88 jaar mee abim. Dat kon gwe. Maar ik kan rekenen van oma abba 88 jaar. Alleen de bonjo van stevig is aan een man teke houding.
Fu poti inzetpil. Dakar, Iwan 40 jaar kotak Iwan. Ja, oma. Ko even ko jere mi boy. Datra ko luku oma en datra die oma wa raket. Iwan Frans en visie da luku oma wa raket. Oma tak ja wan dresi die jes wa raket wan setpil en dan moet je het voor oma stoppen. Zo. Nee, Iwan luku oma tak heeft oma dan een lanceerbasis. Oma dat negooi aan, maar je moet het voor oma zetten. Zo gezegd, zo gedaan. Oma priti een raket voor uit een hoesje. Dakar Iwan, dat tak Iwan. Dan temi tek mi houden dat je pota raket die oma, dat oma bere o konsafu. Oké. Ja, dat oma don dat teke houding. Maar nou poti 40 jaar, Iwan na 40 jaar. Voorstel je den san dat hij, dat is de Iwan knapanga raket niet anu. Oma teke houden, maar oma doan 3 minuten zo oma tak. Maar Iwan no, je na pota raket die oma eten. Jere Iwan no, oma, waar moet ik het zetten? In die grote grijze of die kleine bruine? Ik kan niet de eilandjes aan om shit. Grote grijze jongen. Dat is een kleine bruine. Hé, Karootje? Hé, Karootje? Samsa babas. Alalisje kan mi karootje. Samsa yami man. Hé, is het nou sweet ding? Je hebt me niet gezegd, je hebt andere naam, toch? Ik heet Caroline, maar men noemt me Karootje. Ja, Caroline. Ja. Hé, dat wil ik zien. Hé, wat? Kuri Janjang? Ja. Karootje Kuri Janjang? Ja. Wacht, ik denk je kies dit Kuri Janjang. Kuri Janjang. Ai. Ik heb gebrengd voor jou volle melk. Bakkie Batje, weet je wat is gebeurd hier? Ik breng voor die Hollandse mevrouw hier. Ja. Ze zegt, melkman, goedendag. Ik zeg, dag mevrouw, wat wil je? Hoeveel vandaag liter? Ja. Zij zegt, geef een liter na. Ja. Ze zegt, melkman, weet je wat is mee overkomen? Ik loop hier uit deze kwata weg. Ja. Een jongen komt uit die gras, hij springt. Hij zegt, mevrouw, ik ga met jou verkrachten. Oh ja? Mevrouw, ik ga met jou verkrachten. Anders, jij zegt jij favoriete Nederlandse popgroep. Oh, dus, Ja. wacht even. Dat jongen jumpen op uit dat boesboesie, uit die gras. Ha? Dat tegen vrouw taki, ik ga je verkrachten. Ha. Maar als je me een favoriete Nederlandse popgroep noemt, dan verkracht ik je niet. Ha! Oh! En nou, zij is zegt, dat geweld. Harry, Ja. dan nou is zij zegt, aan Mustaki was aan. Zij zegt, Ja. doe maar. Oh ja, een populaire Nederlandse groep heet Doe maar. Maar je weet altijd, ik breng melk voor die Hey, klant. oh, ja, dat weet dan ik, ik ja. ben gegaan hier bij een Marietje. Harry, je Marietje graag besprongen. Ja. Dan zij zegt, melkman, altijd als ik met Sjaak ga uit, hij stopt 2 straten verder. Oh. Ha, dan ik zeg, waarom Batje, hij stopt 2 vrij? Hij zegt, melkman, hij rijdt in Lada. Maar over je melk gesproken, melkman. Ik wil vandaag geen melk. Want nono de MKZ heersen en no one. Jongen. Harry, Batje, MKZ? Ja, en Mountain, weet ik veel. Mountain Straks jij zegt PKW. Nee, ik zeg MKZ. Mountain Closeer heerst. En ik wil het niet, want mijn man wil het niet. Harry, Bakkie, mee, ik heb geen mond en boetseer. Oh, heb je niet? Nee, maar je hoeft geen melk te brengen. Mijn man heeft zijn eigen melk, zal ik dat gebruiken. Bakkie. Guliman, Hey, jongen, we, Luku. If we go aan het contest winning. Harry, Bakkie, ja, ik nog daar, ik breng die melk daar bij die grote huis. Ja. Dat die jongetje komt en zegt, melkman, weet je, die juffrouw vraagt met mij. Hij zegt, Otas, je vader verdient 175 gulden, hè? Ja. En je geeft de moeder helft? Wat krijgt ze dan? Hij zegt, dan krijgt ze een zenuwaanval. Hij wil van die Ano taki, deze koepjes jala vasi. Good lobby, awan sani.
Gudu lobby, awansani. Nyati dena tu lobby no more. Nyati no manchare moro. Nyati dena tu lobby sweet. Nyati no manchare. Oh, nyati no manchare moro. Nyati no manchare. Nyati dena dege. Nyati no manchare moro. Tu lobby sweetie, tu lobby macho. Nyati no manchare moro. En asini di sina Max Jantje. Nyati no manchare. Moppen Roksy, Melkman. Nyati no manchare. Ja, na, ondersteunen voor Stimofo. Allee, babbelen, allee. Allee. Oh, nyati no manchare moro. Nyati no manchare moro. Nyati dena dege. Nyati no manchare moro. Aki tu lobby, misi tu lobby, maya. Nyati no manchare moro. Ite no mumera pau. Choli choli. You know mumera pau. Choli choli. You know mumera pau. Choli choli. You know mumera pau. Maya no mumera pau. Choli choli. You know mumera pau. Loki no mumera pau. Choli choli. You know mumera pau. Choli choli. You know mumera pau. Choli choli. You know mumera pau. Choli choli. No mumera pau. Choli choli. You know mumera pau. Choli choli. You know mumera pau. Maya no mumera pau. Choli choli. You know mumera pau. Maya no mumera pau. Maya Nathalie. Maya Nathalie. Don't you like me poco? Don't you like my music? Maya Nathalie. Don't be matare. Don't be Nathalie. Don't be Nathalie. Don't you like me poco? Sweetie poco. Sweetie poco. Sweetie poco. Scratchy sweetie poco. Sweetie poco. Maya Nathalie. Don't be Nathalie. Maya Nathalie. Don't be Nathalie. Maya Nathalie. Don't be Nathalie. Magu, yere, mio juan Tori. En u sap tak de Tori mi. Mia so bu story megi. Baya, ka fai pakwe kabusi. Pakwe kabusi. So this story megi. Ai, we yere. Asobaka, wawalisa bunfe koiri gwen busi gwego luku seip sai na busi no. Zeker, uiteraard. Ja, Okay. Kai ven busmeti. Mooi zo. Da so walisi, mi tekwan koiri, gogo luku seip sa ina busi baka seip mioso en isap, mioso ne prak ne mancher busi. Nee, schrijf. Mooi zo. Da, toevallig mi koiri go me waka. Nem chiwa Oliefant. Anga wan chesi bende bezig. Nee, no zoet ding. No kan sutu. Wat isap soms me verstaan sade met de takito. Ja, fai stef jes wa met die smeert zo boezie. Isa verstaan nog. Mooi zo, dat we godoro. Ja, dus dam, jere de met de... Etakwan san dape dan nu mi vestig mi andak moros rapu nu sade met de taki. Nieuwsgierigheid. Mooi zo. Da, misi de san de bezig dape a misha a Oliefant. Jompo gata pa keskesi. Maar later misi tak de no ma fende sref baka. Dan nu misi den kenki. Maar dan nu de dwatori. Maar dan nu va de dwatori a Oliefant te seki. De leta se wan kronto bong. Ja. Dan wan kronto sa fadon gata pa Oliefant de. Ja? Mooi zo. Dan Oliefant nou, abar, au. Je begrijpt. Maar dat chesi no aksa Oliefant taki. Skatje. Doe keer pay. Jonga poti chesi. Oh, puro man duanga Oliefant jongen. Play post. Welugu? Baya. Teji den tor disabi problem ye suku. Basana jeme se kwa uru kauja samta. Mayeno. Ano trovi me suka tor meji. Iya. Isaba bendi de kari sabaku. Ana wandik mo pa Holland la seka. Zuiver. Iya. Da sabaku kasar nang. De biawa manda pa koroni.
De carileides. Hey, badadi senwe. Jere no dormie di afamiera so me verteren. Jera paramit koronja dus voor sector. Beetje probleem. Oké. Jere, Ja. dan aboy da pa koroni sen tek sabaku go mooi. No mak fule yala den tantanga de omuf koroni kona dansi. Spas patenti de. Ja, want wat dat betreft, de koronman heeft plek. Nee, me krapanga den bigi tempo ku dati. Mooi zo. Wel, Ja. ateng den sabaku doro. Tenti spa mooi den tantanga de ome dansi. Da sifan mayen teka mai takau barwan poku. Ja. Da sifan mayen tingi taki. Postbode chawan briefiko. Ja. Ja, tababoku, wat tababoku dat make-up broer is rananja. We yani no briefi. Ja. Ateni Stephen Mayen singa singi. Ai. Ala de koron man gwen nou so tak de gwen ko luku be briefi te briefi. Te krik. Ayo. Da yere. Ja. Dan bose krioro me gwen ko play dape. Jongen. En die sap tak tane me play a ritm. Natuurlijk, natuurlijk. Wan poku de me har bijna 3 kwartier langer. Ja, man. Dan wan koron kel na pa se luka comedy. Ai. We sap sa koron kel taki. No. Den boy disi. Den na kon disi me si bro. Wasani. Mika, wasanu shwiti no Tori. Weyere miskat. Usap taki te wan bigis ma konta wan fasano sabende. Dame kwa odo de tak te no sabi bigis ma Tori. Inom je wata en tapun karabasi bikasa no sombende fam konta no. Baya. Peda tot die moji da wan 2 jaar terug dan ben de wan mooi beauty queen. Dat is dat taka de mooi meid. De me konta la mange. Maar dat je bawa nicht die ook toe bij mooi altijd toe bij concurreren schreef je. Dan wat is een meisje koto dat ik enamoro mooi smasernang. We hebben nog wat very mi gwa bro dan bij een mooi beetje speakery dan gwa also dat dan doe sam mim do dan put a speakery na want. Dat in put na want dan baja speaker dat spiegeltje aan de wand. Wie is de schoonste van het land? Als spiegeltje pitje helaas gaat je moeten je teleurstellen, maar de schoonste van het land is jouw nicht, want je hebt nu al vet kwabben. Mi naka speaker tu amra broko. Ati bro dan gwa kepala go bij wan trouwens ta kade dif kepala ni sa shimoro betre. Dan go dan bij wan mooi gewichtige speaker 495 toch wan mooi lot wat dan angen na muur. Mi do samim do kwetji na kwetji tatam troe dranja speaker. Mi ka control. Imbasra. Dan tak spiegeltje aan de wand. Wie is het schoonste van Suriname? Als spiegeltje hetzelfde wat mijn voorganger heeft gezegd, moet ik herhalen. Je bent niet meer de schoonste, want je hebt nu vet kwabben. Mi teka speaker, mi mascadere, mi passe tak you bunko beestje. Mi broke, dan go baka kepala, dan bij 14,95. Ja, want weet maar, wat zijn het taki? Al draagt de appel gouden ring. Het is en blijft een lelijk ding. Maar ja, dan bij je speaker voor 14,95 no dan go dan aan en dan begint hij dat jere you speaker. De toevoegangers film mas maar you zo met u no lekker. Dan doe alles aan hem doen taki. Kwetje na kwetje tata disim troe dranja speaker dan taki spiegeltje aan. Mpotala mi mooi stem, ala mooi feestje. Wie is het schoonste van het land? Hier is spiegeltje nou. Het schoonste van het land ben jij na je nicht. We loco! Mi naka speaker, mi naka dat, mi naka tegen hem doen. Zo met speaker nog alleen die zo toch? Stap na, sana, let je nou. Oké. Dan halen we bij hem, dan ben je bij want de vet kwam hem voor mijn leeftijd. Maar ja, als une kan doen noti. Ja. Maar dat zijn van speaker die hem tegen doen, no. Dat heb ik me. Mino lo bonu toch, want bonu na oplichterij. Mino sa fou fan factor dat. Nee, man. Toch me nog de helemaal inzangen, nee. Tanga lang aan mi tak samim takik ba, madamo dia sweetie voor oplichterij. Te wam chinengar tegi wansane, kon langa mo peute ati. Asomba wan nicht, as lag die onderwijzeres. Daar go die lesa Stoelmans eiland. Awan koron man toe. Ja. Oké. Daar praat dat daar go die lesa Stoelmans eiland. Dem chinaf busi hè. Dus
Zijn boskinderen. Dus de chino, de intelligent. Nee, ja, toch? Nee, zo knap, hè? Maar toch wel. Maar Ja. toch wel, ze hebben Oké. een greintje intelligentie. Ja. Dan ben ik actie naar klasse van 4e klasse, babi taki. Wat is het kleinste wat je in je mond kan nemen? Een hele klas troes en vinger trouwen bij juffrouw een tabletje. Juffrouw een pepermint. Ja. Juffrouw weet ik veel. Meneer pas zit ik sam. Dem chin die saf busi, dem chin konso. Ja, maar pas zit ik weet je wat ik ga over een andere boeg gooien. Hier meneer nou. Wie kan me zeggen wat het grootste is wat je in je mond kan nemen? Trouwens, opheffing. Je vrouw een boulanger had ik nee, je bent dom, want een boulanger moet je koken, dan wordt het klein. Hey, mas. Ja, trouwens, steek je vinger op je vrouw. Een bakoven, nee, als je in een bakoven bijt, wordt het nog kleiner. Ja, want trouwens, steek je vinger op je vrouw. Een watermeloen, je vrouw dacht niet, want als je het eet, wordt het ook klein. Je vrouw pas een haai met cheese ding. Alle dem cinta, je vrouw, we kennen het antwoord dan niet. We geven grandma osso. Dan voor je vrouw ja antwoord, want chimboy daar bakasi troos en vinger. Hier je vrouw, ken jij het antwoord op de vraag? Hier boy, ja je vrouw. Je vrouw tak weer geef je antwoord. Hier boy no. Je vrouw een schemerlamp. We lopen. Minek laf te. Minek een schemerlamp. Nee, pas ik niet zo peo je don plootje. Maar je minek motiveer je antwoord. Pas ik kan dat boy nog zo motiveren. Hier aboy jump ook naar patak je vrouw. Wanneer mijn vader en mijn moeder in de kamer zijn, hoor ik mijn moeder tegen mijn vader zeggen: schat, als je de schemerlamp uitdoet, neem ik hem even in de mond. Jongen, de man is jongen niet. Waarom weet je het? Ik heb jou niet gezegd wat is toen ik breng die melk dan miele koud doet maar met je trobina. Eeuwig, je even is mij met eeuwig. Ontdek jij dan op je bent van Columbus. Jan, wanneer jij brengt die melk van deze huis over naar die andere huis, dan elke huis heeft een kruis na. Elke huis heeft zo'n kruis. Je zegt van die kruis, want die is van kruis. Dan, ik sta dan, hij zegt, Sander Ruzie, die vrouw zegt, viezerik! Oh ja? Ha, jij verdient je geld door andermans zweet. Dan die jongman dat ik klopt. Ik werk in een sauna. Oh! Dus hij werkt geld met andermans zweet. Hij werkt in een sauna. Maar je zegt dat je moro dong, baba. Nahi, zoen. Ja. Dat ik weer gaat aan de huis, dat ben ook toen mensen bij me kitrobina. Ook toch? Ha, dan en dan teki merki longo na telefoon dat ik hallo, Scoutu, mi heb je een melding. Ja. Die Scoutu. Voor een vermissing. Als Scoutu actie is al vermist. Ja. Atak, nee, aan een vermis eten, maar even je nog kon gauw, au de vermis. Maar wat ben je vindt Maar wanneer jij loopt en levert die melk, nou volle melk, alle dagen, je hoort dingen. Ja, dat is een sport concru papa. Dat is in een tapoen. Hade, ik ga melk brengen en een ander man loopt voor mij naar die deur. Jongen, maar meer zijn neem ik aan dat. Hade, na bij altijd, ik zet die melk voor jou bij Jana bij die deur na. Pak ik deze man loopt voorbij mij naar die deur. Ja. Hij drukt die bel, die deur gaat open. Ja. Dan hij zegt, zou u misschien iets willen geven voor ons tehuis voor ouden vandaag? Ja. Dan die jongen zegt, graag. Ik kom, ik ga halen mijn schoonmoeder. We jere. Ay jong. Aso bakay bawa ma para de may kara ma be. Jong isa ba mama? Ai, amancher city. Jong mano tagi. Devesti. Ay, weda isabi so lazy abu fete kwa wan kanse. Ma Zeker. ano altijd. En temta kan story dem. Sabe taki. Ja. Ewa kudanga den soort sandat. Furoko tranga kono money. Nee. Je moet zeggen begrijp ze me bedoel taki.
Even though je hebt zo op chisan. Ja, we moeten dat bon wow zo je. Ja, zo denk je zo dan. Ja, mooi zo. Da omop niet dat die. Da tako te kwan kans wa lazy. Maar dan nou, mi kan gaan voorstellen taki eenmaal jogwe. Da boom. Taki ikwawa man me kaman kota lukuji. Zuiver, zet die kom. Zet zet wan dresiji fi kamp sa Tori. Dan je hebt ze vrij en blij. Mooi zo. Ha. Jongen, ama go na bonu ma seta man kon. Jere. Ha. Jongen. Yuru doro van ma gwenu ama doro sanderei. Ha. Jongen, douane onderzoeka kofferving. Douane luku, douane suku, douane komita. Batra no. Zo'n batra. A batra da man bejen tok taka musal anitok. Zo'n batra dan. Ako ino sa batra dat dos abonu ma me kwadresi jeng tak tape sa fu den douane no kasha cocaïne. Dus de adres dat je roko. Mooi zo. Da Ja. douane ma batra wel a douane oshi. Ja, Mooi zo. maar Tora nosi. Nee. Da douane ma sa akse no taki. Sana batra disi dak. We ama taki wel. Ama laf wala fuja douane man dape yongu. Ama laf. We uduano nu. Alla day. We onderzoeken smako frugo. We onderzoeken smako frukong. We yere tide na day. Mi opure jutide. Abatra di sija dia so. Na badra fino kasha cocaïne. Wat para man taxo. Kiru man. Aduano ma chiseng. Yung aduano ma tagi. Oh. Ya cocaïne. Yo, bede kon de talet de na guatrasi da imali bo guatrasi de ka konja da we gi frenya anga fredri. Yo de ma chisa ma yo. Isha cocaïna Tori di Jayan. Ja. Wer, asome koira tapu woyo. De kareka feshi eeuwig teme waka me Drai mischile kwa endola. Dan meeran baka. Dan Drai lukum siwa mooi opgeschoten jongen. Dat kaart me aksimitaki. Hoe lang bent u niet naar Nederland geweest? Nee, dat ik woon in Nederland. Ik ben nu voor een langere tijd in Suriname. Jere no, ik ben nou even tussendoor a Holland. Dat pas ik me god. Wat over heeft hij niet dat met amoro lang adjase en zo. Fasa, ik bedoel. Dat jongen chamgwa bakoko dapa wan cafeetje dogos de drink wan sani. Dat aksimitaki if misabi faye kara sani. Tidens mij. Ik proppen aan een schwari. Ik heb erover gehoord, maar ik doe niet meer aan zulke dingen. Dus wat die aboy feni te togo Look at your child. I know Dora mi wange. Da actie met dat ik me no one go schwar one 2 kilo jeno so proppen. Dan piet je hem taki even. Niet zo hard van stapel lopen. Neem Drai dan, look hem actie rustig taki. Hoeveel kinderen heeft jouw moeder? Ategi mi taki, komt uit een grote gezin, ima 14 chim, tak wel logo mi godo. If you mama 14 chim, dan denk ik dat ima capabel voor zwaar 14 kilo, en proppen 36 kilo. They gonna in, I'm afraid pot. Ja, probleem. We masra. Probleem aan poti. Hey, sakabaka. Bijna op weg mi bada peti ya jongen. Ay, jongen, chama, Dora, tak mi go chwara. Hey, misa mi ano, legwa na nog faye karazani. Faye kara sekere patu. Nee, mi go do. Tek den san at wera. Nee, nooit meer ding. En mi awin ta mi sting. We, usama prespede kari dermatologische dienst. Ja, am sabe, want wale istim ben, go to beetje spois a mi sting. Ja. Ha, dermatologedienst. Logische dienst. Baba oris nutru, want ja, go tim go se. Ja. Mana jere? Ja. Je go dape go check if ya bi pachi Drai pi go moru si kilo sanga de zanda. If ya ba AIDS-virus, HIV virus, Zuiver. Da luku da if ya ba AIDS-virus, da slas hospital aba mortuarium. Lek da pa fetse. Da prescriptie ina waklijst te man dape. Mano taxo, man. Nee, om ne me taxo wat je mekis mas che gromang. Nee. Maar jere, dan biawa omu. Alla jurno
mom yo me go da pa Dr. Simons. If I know on a droipie, dam yo abi pachi, dana go noru, dana syphilis. En of me dat ben, they were wakamang. Dat zal wel. Alla say jij wakai Jerry. Ja. Dat zo Dr. Simon zei, je pijnstiller, zanga den, fire kan den bieden. Antibiotica, ngau mensen smeersel zo. Dam yo mu go alesi, mam yo mu di gertum sitaka hersan fem bijna kompori. Ja. Shakas. Dat Simon stak jere waf kotempoer do potwa uduwangi jong. Ja, zo erg. Amatak nee. Fei kan kote in die potwa uduwangi mda famo do. Ja. Dat Simon stak jere alasano rekel myo kotempoer da je rokanga uduwang. Oké. Maar je verstand taka met die wan de verstelbaar. Maar uduwano de verstelbaar is ja wie kan tap mat. Ja. Dus jij kan verstaan dat na jonge broek versie. Biji. Maar jere, yo amantang wang kotak wan 3 munso. Ineens aman doro festatra Simons baka. Dat Simons kreti. Atak jong die patwa uduwangi da ye kom baka. Dat toki je kiswa zo waning. Maar jere no. Ja. Amantak we dat trouw. Die zijn no syphilis, die zijn no druipen. Ai. Die zijn no go Dat zijn en dan. Ma uduwan di pot dim jaso. Ai. Wem just want to Oedoe Loso de nyame kan kompa say brofo. Dan we ben police. Pas bogel wan sanje switu nu. Me beji ete wale strel weekend de bijslag. Trillen nu. Mooi zo. Chema uru libi no bu. Cheuru libi no bu. Chema uru libi no bu. Aicha jugu jugu. Chema yayo libi no bu. Uru libi no bu. Uru libi no bu. Aicha jugu jugu. Talma vier, talma dakje mi moere draai. Muru draai, muru draai, muru draai. Muru draai, muru draai, muru draai. Want ik in een talma vier, talma dakje mi moere draai. Chema muru draai, muru draai, muru draai. Muru draai, muru draai, muru draai. Want ik in een talma vier, talma dakje mi moere draai. Muru draai, muru draai, muru draai. Muru drai, muru drai, muru drai. Want ik in een talma vier, talma dakje mi moere draai. Chema muru drai, ma muru drai, che muru drai. Muru drai, muru drai, muru drai. Want ik in een talma vier, talma dakje mi moere draai. Muru drai, muru drai, muru drai. Muru drai, muru drai, muru drai. Want ik in een talma vier, talma dakje mi moere draai. Want ik in een talma vier. Anybody want to get any talma green? Anybody want to get any talma eight? Anybody want to get any talma two? Anybody want to get any talma three? Anybody want to get any talma four? Anybody want to get any talma eight? Anybody want to get any talma ten? Anybody want to get any talma eight? Anybody want to get any talma
Taki ondro na siribo. Milobi ondro na siribo. Ondro na siribo. Emi taki ondro na siribo. Ami taki ondro na siribo. Emi taki piche brokode. Emi taki pichumai brokode. Emi taki ondro na siribo. Emi bari ondro na siribo. Emi taki ondro na siribo. Ami taki ondro na siribo. Ema madelo me brokode. Emi taki pichumai brokode. Ai pichumai brokode. Emi taki lobye brokode. Go, tang. Mi igi oso. Da doro sroto. Yung asandat no kamang. Magda. Samsa, Nelis, Samsa. Wakti, mi igi oso in mi oso pe mi money, mi sweat money bow. Da doro sroto. Hey, Sroto, wat if je ne ori na de regels. Nelis aan de kanto. Alla niet hier, zo. Pee hang uit Nelis. Me jere ach man. Fades ma kontaji san baga. Ano takis ma kon tegen me Nelis. Maar dat is hinderlijk. Allalis magda. Doosje Nelis a wat de molen staat. Doosje Nelis a. Nelis na kapabel as aan fi kapabel zijn mindri futu. Tako lang ale kwari misa doa zijn mindri bere. Alla fie laf no. Jongu, ma sweet kontreti. Maar sweet contract fi. Ik kan Jimmy. Che anasami fa de kare. Ik kan Jimmy suwa. Wan meer wan sande no akonde suwa. Nelis baboro. Jongu sabs. Jongu, no komanga de san via. Are buurvrouw, no kare. Disi suwa, kare. Hallo. Dan zei mi de me jere men biji bari so ma flonkong. Ja, Zij gebeurt Waar dan. is deze van vrouw die er? Mo me ku kontanging. Aladin Nelis en kolate. Aladin no. No krei, baya. Beka te krei, fese takrek de oni. No krei, man. Ja, wat? Elke dag wanneer ik kom na, dan ik zie alles is gedicht. Baba jere nom. Asan is no kamanele, kouru. Ina me tak sanga vrouw, rijer sanga vrouw. Ala you no mo ye, wakai rijer anga vrouw, man. De sang, in jou zei wan kopot wet. Nee, If na- je nou ook boyanga baba me Jere na taku kontaki me ku verstouwsrefi. Wat is er gebeurd, Magda? Buurman, elke dag gaat Nelis weg. Vanaf 's morgens vroeg tot de volgende ochtend vroeg. Dat als ik hem vraag, geeft hij nog groot praat. En desma kon tegen me taki. Nelis de ga prespanom go. En nu heeft er SUA en AIDS en weet ik veel, alles ziektes. Luister, Asano Soa. En zo seksueel overdraagbare aandoening. Zo shuator we kontaki mi oso. Nee, ino sapsana sandat no nee. Nee, de sang Nou, een seksueel overdraagbaar zit die kan kiezen. Waaronder eens na wafden zit je van zijn Nee, no man, dit soort zijn dat jaren. En jij niet kan derde verman, Jan. Nee, deze keer dat netjes me. Maar, die zijn op je je ving. gebruikt condoom. Jere no. Ja. Nee, dus. Je gebruikt koos. Nee, de mego. Te nengre tap meti. Dat me ko dede. Waar je bent? Desan dat no mak man, no me se gatak met dat meti man. Jongen, me- Gebruik aan koos man. Me tisa op je ving man. Jere no. Asanata wa miche no muse tak den sanati. Loko, a koos. Ano dek schrijf, ano doro 1 millimeter schrijf. Na sem shoot je 4 Jongen. tego. Haha, brada, ha. Jere dat bedade. Loko van je met mak dek kreeg zo jongen. En buurman, no wana sa dat moro. Buurman, takanga Nelis taki. If I go so door aan Libie disi, dan kap ik ermee. Want ik wil geen enkele sanning. Hare, if you kapu Nelis, dan skotu kan kom toch? Dat schoot kom, maar ik wil geen enkele... Baba jere ne tak des ma probleem. Jere me ku takato dis na fast da Ja. fiti. Jan Nelis luku. Kabanga den san disi man. Luko me yari tro banga Magda. Da je me comment biji sot san disi. Magda leti kan chaso wa kon jaso. En zo an no den am falak biji volledig de je ses kon jasma. Want hij heersen no de. Dat heb ik gehoord en mijn lezen toen in Corantie volgens mij taki. Tegenwoordig na nummer 1 bakka hart- en vaatziekte. Dat ben met beetje Nelis, alle die tak Nelis. Ga niet vreemd.
Ben ik niet meer lekker voor je? Ja, uiteraard. Maar jere maar dan sweetie toch? En sweetie zodanig taki wanneer sari toch? Nee, les jere dat ik gebruik condoom. Ja. Lek vast aan 4 biggie lang als je na freda condoom heeft gewoon niet werengo. Ik wil go buy wa wengri day werengo, no one problem no. Dat is niet zo baba. Ha, bhaiya. Ha. Je loopt zo weer, Tori. Ja, maar dat olie moet wat maat vinden, want je bent mijn vingertje. Dat zou komen. Dus buurman, soort adviesje die Nederlands. Jere Nederlands, lukuno. A one son say kan do, fino kisa siti. Ja, If je is seksueel actief, dan gebruik een condoom. oké. Maar if je jong inode, dan moet je wachten wacht even. Maar feit dat zo beetje seksueel actief, dan gebruik een condoom. In Afrika je go bij een winkel, if no so je go stek te lobby aan een pres dat je tise gebruik. Ja, maar dadelijk mi klari van tap mi 60 jaar. Ja, dadelijk mi klari. Dat is nou voor je aan mi moro da monta on mi strefa one partner. Ja, maar Viagra de. Oh, maar oma's maar op condoom toe, buurman. Zeker, je. Op oma's maar condoom ook toe. Oh. En dat de overal te verkrijgen, no de. Jongen, mas man na yon nek mi. Ja, dat Nee, maar je moet het niet zeggen. Tego dat je dat is mooi. Ja, uitleg van je gebruik. Oh, ja, oké. Oh, wat een buurman, in loopie carrière, missie ben trouwens gewoon seks gezien medewerker. Goed, Nathalie. Nee, omdat jouw man Ja. van Jaso, nee, vrijdag Connie. Oh, dus betreft vrijdag aan Connie nog vrede streefje. Zuiver. Dankjewel, buurman. Buurman, ik hoop dat feit dat zang aan Nederlands. Nederlands sa ores heeft Nederlands. Hij Nederlands van mijn schatje poenaloon. Ja. Nederlands hier karpunolu, dan Nederlands dit kom ik ooit spepen. Weet je wat is mij vandaag geboren op straat wanneer ik heb die melk geleverd? Alweer. Wat zijn er gebeurd? Arre, nahi, bhaiya, kijk, vandaag die scholieren hebben vakantie. Ja, dat is zo. Die hele straat hadden allemaal scholieren. Ik loop er vooruit. Dan ik hoor achterin. Pen. Nou, bhaiya, ik heb gehad vroeger ik heb gekregen Holland. Dan ik kijk om na. Hey. Dan zij zeggen, Amazone, punt, appenstaartje. Ik draai de koe toch? Ja. Dat die misa dat ik punt kom. Nou, bak ik dami draai dami taki. Punt, mi brokken je mas. Punt, nee, baba, punt, kom. Nee, baba. Je bent agressief, baba. Ze bedoelen zeker een computer rennen. Een computer Word of computer tekst. Ja, website. Ja, baba, internet. Mooi zo. Baba, je bent agressief. Dat ding is www. En niet jouw staatje, maar apenstaart. Haal je toch? Dan ik denk ze hebben mij gedreven. Kari appeltje met Jongen, maar toch den bom met fout heeft den kari. Ha, bakkie, hij zegt toch, punt, kom toch? Kom na. Nee, baba, je bent agressief. Wat is het, bhaiya? Het is www.apenstaartje.suriname. Ja. Oh, goba. Verstoppen. Ja. Baya. Wij sabin zo'n per nasi. Zo'n seizoen. Dat je abon voor Sika. Oh. Jij sab den Sika toch den van je karen bakratongo. Vlooien. Floyd, me kon dat de kras zweten. Dat den soort de sanet. Dat jij foto. Ja. Dat pen plantage honoribom. Ja, wan grandma de kar tant Lona. Dat tant Lona ben de wan bisma. Afro dat no de dek bouwlang. No, adeta ni bi. tant Lona dete. Bisma no dan ma waka. Ma dete. Dat tant Lona itisi wano soort Sika so ma tant Lona wasma. Dino lobis chati do sane pour den Sika. Nee. Dus if je ziet dat Lona futanga Sika. Bi je terug banti. Sika den dafband. Maar jere, tant Lona bio fiari. Da zo'n voor tant Lona kmopa Holland kom. Dat is tant Lona wa money. Tant Lona praxeert dat eenmaal laat je maar money dat je wa Aisa poko me. Kom ja Aisa poko niet. Want je verstaan. Ja. Luka bijisma. Ja, mooi man. No mak fule de kon door tant Lona teki wan band complaya Aisa poko je mooi.
Dan dat lona pot wan bus sa Flora Latour voor des mij saka kom. Ja, kon steunen. Ja, maar sabi, je elke keer ab want to sma mindere porasani. Dan weer aan draagt die de actie. Winti pre des mij go dat des mij weer wel een soort mini rock anga om een beetje hak zo. Nee. Ik word om een soort beetje zan le kap stap strati de ik go hosselen. Dat is judge de jaren. Nee, maar des maar moest weer op chinso. Nee, maar aantrekkelijk toch? awan cultuur zijn je comprisiri. Nee, maar- No to isabi no kay weer des Ik bedoel dat kwam malek me. Me gof go luku masma. Nee, dat make them a yaji den kwe no dem e jile leki. Biji let af, demi godo. We yere ateni tant lo na japo kuso da wan biji smakong. Da biji sma ware di tanta biji fatu da weer walanga hak bijna 30 centimeter. Dat big foot. No kantaji. Da poke play man da poku play wan vis wan mooi spampisi. Ja. Da biji smei dansa lek festant lo na nga langa hak. Ja. Da de man play wan pisi man wan soort Aisa, sabo soort Aisa zo. Da rijdt teki spam mooi man. Ja. Maar da biji sma me kwa stap kanga baka da trap taluna tap de Sika. Me feel it am atino no. Deze tanta fatu so da laka we ka taka jim tanta da patap den Sika we tanta parop ya. Wow. Jisopia da be jajala smagwe. Tempo kumantak de ne gwem tanta gwe taka agonda pe fo ne ilesta. Ja. Taka chup smachiri. Nee. Desa die te tek fetsa belachelijk. Taji jongen. Want wan poku yego. Weggepast. Foste des mo begwa winti pre. A tep aan een trap in de velle son den bebe den pachanga. Maar no de wa weer geweldig. No kanto. Tawaf de tedem. Teesi de weer den bi ha Drai le koku trek. Bas Bogel, for sweet densma. We beg you know for you sweet no bas they send you. Hey hey. Kriki Drai malibade Aisa Kondre broko maudete Aisa Je Kriki Drai malibade Aisa Kondre broko maudete Aisa A Kriki Drai malibade Aisa Kondre broko maudete Aisa A Kriki Drai malibade Aisa A kondre broko maudete Aisa Kriki Drai malibade Kondre broko maudete Kriki Drai malibade Kondre broko maudete Bogroto sina Aisa bogroto sina Oh bogroto sina Aisa bogroto sina Emitangi bogroto sina Aisa bogroto sina Bogroto sina Aisa bogroto sina Emitangi bogroto sina Emitangi bogroto sina Aisa bogroto sina Aso wan bijisma ook toe. Tant Christina bengwa Holland. De dagwa Holland pota bem go krabe ai fa ye karen katarak no. Ja te ajestak anasi te data pi ai da de go krab katarak de go krab ai. Ano de katarak die fasan die jana bonga frok. Nee dat katahar man. Ja dat is meer so ververi. Ako Egyptian. Dat bem nenya desan dat. Egyptian man. Non dim no verstaan. Nee, dat aan Christina go da onze lieve vrouw gasten aan Amsterdam dat den krabe ai. Maar dat de krabe ai heb je altijd pijn na de operatie. Zeker. Dat aan Christina pijn, dat druk had een paar belletje, paar vrouw deed, dat zuster kon. Wat is er mevrouw Christina? Ja, dat aan dan nou. Ik heb een vreselijke
pijn scheut in mijn oog. Want tante, ja nee, ze naast mij. Tak al aan zijn go back baf dwaas. Ja. Dat is het, dat is goed. Dan ga ik u een pilletje geven. Op Hollands dit tak, een tablet en een pilletje. Oh ja? Hey, ik ben loco. Dan kan je naar Dompos doen. Atak je vrij post dat mocho. Mi actie pil voor. Kan je denken dat mami want mi actie want tablet. Maar dan is je goed tak sana. Adije tate. Na tak mevrouw Christina. Ik heb u gehoord. Ze gaat het pilletje voor u brengen. Ano mi tante Adije tak zo to two letter pilletje om no one man. Ano man go te kam. Chati mabi. Na wan trasa na vrouw bij die na camera. Na vrouw tegen tante Christina tak mevrouw Christina. Ano de pil hebben doen. Maar ja, de pil had hij want you know wat niet tomorrow like me. Dat je denkt de pil want me dat hij gebruikt nog Gion. Ja, dus dat het legt tante Christina uit dat een pil na een tablet voor tegen pijn. Na ko kalme we luko. Tata die gerte dat alla de hechtingen lus van ai. Wat dan niet? Als je alweer dat bent, nee, maar niet kwalijk joh. Ja. Arre, dit is geen koeienmes, bakkie, luister. Michari ook toen meer kiki die si oma Salido, silly. Ja. Dan ik vraag haar van oma. Arre, kijk die si pikni die leren nas, die si lisleum na. Nee, lyceum maar. Dat is goed melkman. Zij doet Shakespeare en Macbeth. Soma spier. Zij moet doen Shakespeare en Macbeth. Nee, Shakespeare. Braserik mo ba Hong Het is een hele pikant stuk. Nee, het is een toneelstuk van Shakespeare. Tenus had een accent, net accent zo man, dus mo klappie wat Shakespeare dat pirate de kou. Ajele ka kumanti eta ke fide da para de be wish you. Ai melkman. Mo vertel je wat aan die met mijn melkman, maar if je laat voor me klappie ondersteboven bont en blauw. Als ik voet naar talen gaat dat mondje houden. Oké, is aangeraden. Melkman jere no. Je weet het zeg, apen hebben een geheugen. Je weet wat dat betekent toch? Die verstaan en die onthouden zijn boom. Dat wel eens dat met zaden buur of me dan mishiwa ya piapi dan met baden tak you chest you. You first just them bij je kwata. Dan je lafo. Dat is just die Melkman taatjes is just die jesse. Hij dat hij plasje van boosheid hè. Ja, banderboos. Ja. Dat zo met kosten allerlei zo alles met zo kan bij you. Chest you. You first just one kwata prima. Melkman dat is die. Daarna een paar maanden kon vergeten dat een beetje mijn speelsheid was achter de rug. Dan zijn die mensen uit Nederland gekomen. Daar hebben ze een cadeautje voor me meegebracht. Acha? Ja, dat is met een cadeautje. We hebben wat lekkers voor je meegebracht. Kan je het komen halen? Saka bakken, zie je dat ik niet jong melkman? Dit is jouw winti. Ja, mijn winter. Als ik winter eet ik jou ook op. Ja, dat melkman dan... We hebben een tip. Je weet wat dat is, een houten schoen. Dat mi wakka go met desma voor tek meer lekkers. Dan ben ik op het erf gaan, want ze hadden geen honden, want hun huis is net als een fort gebouwd. Alleen maar diepe ijzer, hè. Dan mi gof go tek mi cadeautje, maar ik heb die aap niet gezien, het zat op die vensterbank. Maar u weet dat apen onthouden alles is na 10 jaar. Arre, bhaiya, katu bole. Ja, dus daar heb ik mijn hand gezet om mijn tip uit te trekken. Wel, melkman. Mi vinger zo, kratjak. I just bit me ba. Why? You just you. Dan haal me vinger melkman. Wel, ik heb geschreeuwd. Ik minus een van de beetje zorgen nou. Ate die bari. I just is crazy dat a plasje popala san tegelijk van bari. Da morochi to afin. Dat is maar long kon. Hier is maar no. Wat is er gebeurd? Met dat just bit me mijn vinger. Hier is maar no. Karootje. Uno be wan tegi. Maar al is die kosa chesi teken na ati. Want die chesi awan sani. Take kost ding. De ne vergeet nooit. En dat die meegwe hier me no. You chest you. Al dacht de aap een gouden ring. Het is en blijf één. Lelijk zoals jij. Koba, ibiawa idikel na pa bailot weg. Teyere bonu.
Anotisa in je keel dati. Dat was pjai, man. Ja, in je bonu gevaarlijk. Dan jou tanta. Eeuwigs mij wie zou tanta af me dat. Misap de soort van dat ze zijn licht geloven. Me tegen je dat. Tanta wiki mata no si slepen neem verstoren. Sma wie zijn kebab. Ja, misap de soort van dat, ja. Da meka sante was sma wie zijn trutro. Da tanta gweda pena api man. Api man kotwa luku. Api man tak ha. Mi watra moroko para dondru. Den bosi yere mati. Na profe yoka den koti yo. Da bigi probleem dape. Moeilijk voor porno. Dapi jij man tegen mi tanta tak yere. Konta mara. Da me omekwa watra geyo. Matea kong. Dai na fuer modern crossi ka wer ko won dem broko crossi te konte wasa hebi watra te badaye. Troa crossi ko de na fuer moro. Ja, misap de soort oude cross dat is. Zo gezegd. Zo gedaan. Zo gedaan na jullie man. Tanta kom tanta weri mooi kong. Maar dan sap ja was soort broek des mij weer no de en sipus nog net niet no. Nee, nooit meer de dat wat mi kado. If mi wede de kras ala mi kende bij straks nee we sipus net niet. Nee, heb je die volen pro. Yo, we have to dat project de kare koba go. Baba fa broek ne kay je. Zo de broek dat hij weer. Oh ja? Ja, are singing the bell. Ja, geen singen de bel. Oh. Stringen de bel. Mooi man. Ja. Dat is alla die is er aan met je sap. Maar ik hoor toch alle deuren je langs gaat leveren die melk. Dat je hoort toch zingen de bel. Maar o Mako, voorzie go dat ik Tori. Als stringen de bel Tori. Mi karootje nooit kan wering. Nee, Omdat verleden een vrouw wering. Dat daar aan wering, dat zijn lusu, dat daar broek of vadagro gaan stringen de bel. Me kan tegen satanta benjan zijn strijd. Nee, maar moet je pas aan je reet toe. Ik kan zeggen, ik denk dat de oorlog op Parapas. Nee, nu kan werk. Nee. Maar jere nog. Ja. Dat tanta weer aan zat kom. Maar tanta heeft me dat toevallig. Ja. De jere tjouwa moederboy. Oh jee toch. Kado. Bigi zonga wan tongo. Ja. Langai kapas treki. Dat tanta stosa fesa bonu. Ja. Da bonu pota bani nem festa ko kotluku. Reken alles aan je tanta. Maar van tanta stoso da profe yoka donen tapu dam tanta panyale futu so. Ja. Da wera string so. En is taba stringa wan lenti do sa. Ja. Je tonge kadore luka piyai man. Wa piyai man chisa winti. Da piyai man bari ha. Mi watra moroko. Para dondru. Ja. So wan noso so. So wan noso so. Na mama fu ansu se strefi no abi so wan noso so. So na mama bu asu zefino chawa no so na mama bu asu zefino chawa no so yemi bari so mira di so na mama bu asu zefino chawa no so na mama bu asu zefino chawa no so yemi bari so la mama bu asu zefino chawa no so na mama bu asu zefino chawa no so yemi dagi luka no soba dai luka no soba no solanga chemi mama ne ara bakagro so na mama bu asu zefino chawa no so na mama bu asu zefino chawa no so
Chemita gibigi noso smara noso langa noso shatu noso. Na mama fu asu trefi no chawa noso so. So noso so. So noso so. Ale. Na mama fu asu trefi no chawa noso so. Ano ma vere mato. Ate. Chema no ma vere mati moi moi. Ate. Lobi no ma vere mato. Ate. Chema no ma vere mati moi moi. Ate. Chema lobi vere mato. Ate. En tigo wordo we say very eshi. Ate. De waga strati des mo verde lagi de sanje shimit garo. Ate. Oh, chema no ma vere mato. Ate. Chema no ma vere mati moi moi. Ate. En de Roxy go di den show fosi sheye she. Ate. Oh, alo ma vere mato. Ate. Chema no ma vere mati moi moi. Ate. Alo di vere mato. Ate. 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 Ay ma no ma vere mato. Ate. Chema no ma vere mati moi moi. Ate. Chema lo vivere mato. Ate. Ay ma no ma vere mati moi moi. Ate. Ay ma lo vivere mato.